En dan moet je even iemand draaien, hè? Iemand moet draaien. Ja, Joost. Echt waar? En er tegenaan, hè, Joost. Ik ben aan het filmen, maar gek. Maak je een foto in? Nee, een filmpje. Ja, dat is veel leuker, een filmpje. Echt, ik ook even voelen. Ging het diep? Oh, geweldig. En we lange halen, Joost. Lange halen, snel thuis. Oh, kijk, dat kras op je. Joost, kras op je auto. Joost, kras op je auto. Gek. Ik zal het raam eerst even dicht doen en nog het einde. Raam dicht. Koen, raam dicht.